Bringt Mist in de Nacht, of er iets op het vuur staat en borrelt en wacht. En de morgen begint en de hemel verkleurt. En het is allemaal altijd al eerder gebeurd. Een vader, een moeder, een dochter, een zoon. Zo ver van elkaar, het is zonde gewoon. Waar is de hand die ze vasthoudt en bindt als het touw van een vlieger die danst in de wind? Chim chim ani chim chim, tjeri chim tjeroe. Kom zee, wegwezen! Hier blijven apenkoppen, jullie moeten nog rijtjes leren. Ja sorry hoor, ik ga nou vliegeren. En heb niks te vertellen, want ik ben maar een nanny. Ja ja. Een droom van een straatje, die kersenboomlaan. Zo'n straatje met alles erop en eraan. En eigenlijk lijkt er de tijd stil te staan. Maar de nannies, die gaan hier wel heel snel vandaan. Chim chim en nie, chim chim, tjeri chim tjeroe. Zijn we kwijt, het is niet bij te houden. Die kinderen van nu, ik weet het ook niet meer. Waarom kies ik elke keer de foute vrouwen? Hoe vertel ik dit in godsnaam aan meneer? George, schat, verschrikkelijke pech. Schat, ja, alweer een nanny weg. Schat, dat zijn er nou wel heel wat. Ik weet niet meer hoeveel. Zo voortreffelijk is gewoon geen enkele niet. Onzin! Wat orde en regels, ik vraag toch niet veel. Je staat er niet alleen voor, je hebt personeel. De kinderen, de keuken, dat is jouw bestaan. En ik ben de keizer van Kersenboomlaan. Jas, yes. De realiteit is dat je in de laatste 4 maanden 6 nannies hebt aangenomen. Dat waren stuk voor stuk complete catastrofe. Yeah. Een nanny moet heersen, een nanny moet staan. Een nanny moet straffen, daar heeft men wat aan. Een nanny stelt grenzen, want dat is haar baan. Zo kneed zij de kinderen van Kersenboomlaan. Ja, natuurlijk, dus George, wees een vent. Ja. Willen is kunnen. Oh. Je toont een mindere, je mag dat, maakt je sterk. Jij speelt jouw rol en zij de hunne. Een zelfbewuste houding is het halve werk. Orde en regels, dat wenst hij ja wel. Het lijkt hier wel het leger. Hoi, en hij voert me fel. Je hoeft hier de nannies niet eens te ontslaan. Wie zou niet deserteren? Uit Kersenboomlaan. Dus Winifred, als je mij een plezier wil doen. Oh, zo graag. George. Mooi. Zet dan een advertentie in de Times voor de best mogelijke nanny voor Jane en Michael Banks. Tegen de laagst mogelijke vergoeding. Geef je van ons nou, anders gaat het weer mis. En daarbij wil ik nog benadrukken. Vader? Hier is dan ons wensenlijstje. Voor het fijnste kindermeisje. Leuk gezicht. Geen vrouw. Dat heb ik bedacht. Ook nooit gehad. Rode wangen, mooie kleren. Elke dag.
ijs trakteren. Nou, zoiets bespottelijks. Ach, George, doe nou. Dat u kunt krijten op de stoep. En houdt van snoep. En als wij slapen gaan, laat het lampje op de gang dan aan. En geen advocaatjes drinken. En niet naar oude klonjes stinken. Is ook voor mij. Als u ons voorleest, alle dagen zullen wij niet pesten en niet plagen. Dan maken we heus uw brilletje niet zoek. Doe geen peper in uw thee en geen kikker in uw broek. Vlug maar, Nanny, dank u wel, de groeten. Jane en Michael, Bees. Ben tamelijk voortreffelijk op elk gebied. Tamelijk voortreffelijk. Zoals je ziet. Mijn zwijgen zilver, mijn spreken goud. Mijn deugd en vreugd voor jong en voor oud. Ben tamelijk voortreffelijk van top tot teen. Had ik maar een foutje, maar nee, ik heb er geen. Ben namelijk tamelijk voortreffelijk op ieder gebied. Oh, het enige, even zien, bereid tot leren, maar eindeloos wijs. Nimmer goklustig en toch altijd prijs. Een snufje humor, een onsje fatsoen. En aan de voet de verstandige schoen. Beschaafd en bescheiden, fideel en humaan. Dus neem het nou gewoon maar van mij aan. Ben tamelijk voortreffelijk op elk gebied. Tamelijk voortreffelijk, dus graag of niet. Ik ben de nanny die komt en gaat. Niet eng of streng, maar maak me niet kwaad. Ben tamelijk voortreffelijk en aangepast. Geoliede machine met alle schroefjes vast. Ja, ik ben tamelijk voortreffelijk op ieder gebied. Nou, dat zijn mijn kwalificaties. Wellicht hebben jullie nog wat te vragen. Bent u humeurig, nooit of bokkig of bars? Een idee. Zult u ons altijd steunen, dubbel en dwars? Maar natuurlijk. Kent u verhalen en houdt u van drop? Gaat u me zoeken als ik me verstop? Oh, ik ben dol op spelletjes, maar ik kies ze uit. En waar ook ter wereld, woestijn of moeras, ik zal toch altijd blijven.